We hebben het cadeau gevonden en ik ben hem aan het bestellen. Het is dinsdag, moet goed nadenken. Eerste dag van school deze week. En met deze week erbij nog 6 weken tot de zomervakantie. Dus ik kan niet wachten. We zijn als laatste aan de beurt dit jaar. Maar dat vind ik op zich niet erg, want dan is het weer vaak beter. Ik heb aangekleed deze top van Wiljo, broek Friends Connection en Guess Sneaker Wedges. En ik ben zelf naar school en dan ga ik boodschappen doen. En ik nog. Oh, ja, ik ook heb nog. Deze jurk aan. Ja, die is van de Name It, Nike's en jas van de Cool Cat. En ik heb boodschappen. Ik heb een scherm meegenomen. Die is overigens niet eens van mezelf. Appeltje. Maggi. Andijvie. Ook spekjes. De allerlekkerste ijsjes. Fris lollies. Paprika. Helemaal aardbei, die zien we al staan. Slavinken. En 2 keer die hele lekkere aardappeltjes. Sarah is thuis uit school. Die is aan het eten en die heeft haar magische spiegel. Zal ik het laten zien? Oh, laat mij heel even zien. Kijk of je het gezichtje ziet. Hallo, mijn ja. Kleine prinses. En we gaan ondertussen een vaderdag cadeautje bestellen. Weet je nog wat je al gezegd? Doe maar. Ja, dat doe je zo. Als je hem schuift hier, dan gaat hij uit. Heel goed. Weet je nog wat je voor vaderdag wilde? Even je mond leeg, niet met volle mond praten. Ik weet nog wat je had gezegd, maar ik wil weten of jij het nog weet. Ga maar kijken wat je eventueel mooi vindt. Ik wil geen boeken. Nee, het gaat om de overhemden. Vind je die mooi? Die zou je mooi vinden. Dan doe ik hem even op de verlanglijst. Dan kan je dadelijk kijken wat je allemaal gevonden hebt. Oké. Je hebt wel een duidelijke smaak. Vind je die mooi? Vind je die mooi? Ja, ja, als jij hem mooi vindt, mag het. Maar ik weet niet of papa hem mooi gaat vinden. Oh, maar ik vind hem zo leuk. Dit is die met de ruitjes. Deze is helemaal zwart. Deze is donkerblauw. Die is ook donkerblauw. Dit is met die aparte stukken. Die vond ik wel heel leuk. Je wil die? Ja. Oké. We hebben het cadeau gevonden en ik ben hem aan het bestellen. Maar wil je weten wat het is, dan moet je natuurlijk naar de vlog van zondag kijken. We zitten in de auto en ik had een potje bewaard. Dan gaan we voor vaderdag ook nog een McDonald's lunch. We rijden nu even naar de Action. En dan gaan we even kijken of we daar leuke dingetjes voor vinden. En verf? Ja, bijvoorbeeld. Maar we gaan gewoon kijken. Maar ik heb testverf. Ja, maar niet verf voor op glas, schat. En dan gaan we even kijken. En dat zal morgen dan waarschijnlijk worden om te knutselen. Want dat gaan we vandaag niet meer redden. We zijn weer thuis. Sarah is gelijk aan het buiten spelen met die zachte vriendinnetje. En we hebben wat dingetjes gehaald. Voor vaderdag, Sarah zag deze. Deze heeft Marco wel eens vaker gehad. Dus die moest mee, want die wil papa. Wel heel schattig. Dan, we hebben natuurlijk een glazen pot. Daar hebben we zilverspray voor gehaald. Deze is mat. Dus dat gaan we morgen doen. Dan heeft ze deze glitterlijmstiften. Dan kan ze daarna daarop tekenen. En als dat klaar is, hebben we een acryllaag om hem te beschermen voor er overheen. En dan zou die klaar moeten zijn. Dit ga ik zo opruimen, want Mark hoeft dat natuurlijk nog niet te zien. Dat is niet leuk. En die kan tussen een kwartier en 1,5 uur ergens thuis komen, maar ik weet niet wanneer precies. En ik zag gelijk deze. Dat is een beetje vroeg, maar dit is een 6. Zo'n ballon heb ik elk jaar voor Sarah met de verjaardag. En die laten we dan ook echt zeg maar een jaar staan tot de volgende verjaardag. Nou duurt de verjaardag nu nog wel bijna 4 maanden. Maar ook een keer met de verjaardag, echt
elk jaar hebben ze de leeftijd niet. En ik zag hem echt zo liggen. Ik denk, die neem ik mee. Dan heb ik hem dit keer in ieder geval op tijd. Dus dat is fijn. En ik heb, ik zag deze ook. Dit zijn hoesen voor kussens. Gewoon voor op de bank. En ik heb één, die vind ik niet mooi meer. Dus toen dacht ik, nou, laat ik die ook maar gelijk meenemen. En dan kan ik die vervangen. Nou, hij is, zoals je dan een beetje kan zien, te groot voor deze hoes. Dus binnenkort ook een nieuwe binnenkant. Want ik maakte hem open bij die andere kussens. En ik zag ook dat die binnenkant niet helemaal mooi meer is. Dus die doe ik beide weg. En dan haal ik hier grotere voor. Ik vind hem wel echt, het is zo'n lekker stofje. Ik weet niet of je het ziet. Het is heel zacht. En nu ga ik lekker mijn bedje in. Bedankt voor het kijken en tot morgen. Doei!